oranje in de winter. Alweer 2 maanden wen het Mohammed met zijn vrouw en bij een hier. Het geduld wordt op de proef gesteld, want nog altijd weten ze net of ze überhaupt in Nederland blijven kunnen. Ze binnen benauwd dat ze veromstuurd worden naar Hongarije. Het land dat het gezin voor het eerst onmelden is in september, doet ze Europa binnenkwamen. I go already to Layar in Ter Apel, and she was woman. She told me you have some problem with Dublin in Hungary, and you must wait. I asked she to when I must wait around 1 month, 6 months. She told me I don't know exactly. Alle weken komt er een vrijwilliger Nederlands college aan. Maar als je hier net bleven kennen, wat had het dan voor doel? Mijn kinderen gaan naar school in het ECC. Sometimes when I reading from Dutch book, I think maybe I don't have private to stay here. This make me sad. The many night last before I have more depression. Only I sense like depression or mountain above my chest. Hoe laat is het nu? Om haar hinnen zocht Mohammed een soort mensen veromkeren naar haar thuisland, benamen Irakezen. Maar voor Syriërs is dat onmogelijk. Als zoen ze het willen, het kan net. Syria, no airplane there. All the country around the Syrian people, Syrian country is not accepted Syrian people to go back. Where I go? Where do you have to go? Yeah. You can't go anywhere. Yeah. No. That must be a very bad feeling. I think. Ja. Het liefst zou Mohammed ik weer wat dwaan. Hij mist het boerenwerk dat hij in Syrië deed. Maar of dat slag het, hing het af van de regels. Voorlopig bleef het bij Nederlandse les alle tiesdies, 2 uurtjes.